Goeiedag, zomerweer keert de komende dagen echt weer terug in het land. De luchtdruk gaat steeds verder omhoog en de zon krijgt steeds meer ruimte. En ook gaan de temperaturen langzaamaan verder omhoog. Een strak blauwe lucht, ja, af en toe vandaag al. Heel lokaal toch ook nog wel wat wolkenveldjes, wat stapelwolken. Ook hier en daar, vooral in het noorden van het land, kan er in de loop van vandaag zelfs ook nog een plaatselijke bui vallen. Maar het stelt allemaal niet zo heel veel voor. De meeste plekken houden het gewoon droog vandaag. En daarbij ja, matige temperaturen voor deze tijd van het jaar. Zo'n 19 graden aan zee tot zo'n 21 graden in het oosten en zuidoosten van het land. En dat is iets wat onder normaal voor de tijd van het jaar. Daarbij niet al te veel wind vanuit de zuid- tot zuidwestelijke richtingen. Zwak tot matig van kracht. Een windkracht 2 tot 4. Nou, vanavond en vannacht gaan die buitjes er echt helemaal uit. Dan is het helemaal droog met ook nog steeds mooie opklaringen. En morgen overdag beginnen we dan meteen met flink wat zon. En morgen lijkt het dan op de meeste plekken helemaal droog te blijven. Temperaturen daarbij van gemiddeld alweer zo'n 22 graden. Dus het kwik gaat langzaamaan omhoog. En die trend zet door. Eigenlijk iedere dag krijgen we er een klein beetje bij. En vooral in het weekend gaat het kwik flink oplopen. Dan komen we op gemiddeld zo'n 27 graden uit. En dat betekent dat het met name landinwaarts op sommige plekken nog een stukje warmer kan worden. Daarbij ook nog eens flink wat ruimte voor de zon. En op de meeste plekken droog. Dus zoals ik al zei, de zomer is dan weer eventjes terug.